heren en jonge dame. Bij deze, ja, je hebt de auto teruggevallen van de rechter. Je kreeg de auto teruggekregen. Dan moet je even een briefje ondertekenen. En dan is Sjaki boete met de sleutels klaar. Kun je met de auto gaan rijden. Ik denk wel eens bij mezelf, doe ik toch eens gaat rustig aan. Maar dan wil ik vast te snel gaan en ben ik weer te spontaan. Het leven is toch vast te schoon om het rustig aan te doen. Dus ik zeg begin, chance erop los en houd dich niet in. Ik denk wel eens bij mezelf, doe ik toch eens gaan rustig aan. Maar dan wil ik vast te snel gaan en ben ik weer te spontaan. Midden in de week vul ik al, ik ben klaar voor een uitfietsje. Je niet wachten op het weekend, dan wil ik een scherp fietsje. Het leven is toch wel te schoon om het rustig aan te doen. Dus ik zeg begin, chance op los en hou niet in. Laat ik nu maar huren. Ik niet aan de buren. Altijd zoek ik naar de schoonste en de rest is niet belangrijk. Ik word nog niet eens boeboetste, de minste doe nog niet geliefd. Eerst wil ik eens lekker dansen, complimentjes aan die geven. En dan hoop ik op gaat kansen, dat die het voetje geven. Het leven is toch wel te schoon om het rustig aan te doen. Dus ik zeg begin, chance op los en hou niet in. Laat ik nu maar huren. Ik niet aan de buren. Laat ik nu maar huren. Ik niet aan de buren. Het leven is toch wel te schoon om het rustig aan te doen. Dus ik zeg begin, chance op los en hou niet. Nee.